Welcome. This is the energy vibration lezing for the month of April, and it is for the Vuur Mensen. It is for the Ram, Leo, and Boogschutter Mensen. Now, Ram, you sit in the eerste house. Um, Leo, you sit in the vijfde house. Jullie Leo have een vijand, oké? Of jullie Leo zitten conflicts te maken. Dus there's issues in deze period with jullie Leo's. Boodschatten mensen, ik zie fortune. Fortune come in met je relatie. Fortune come in with issues. Moon sign mensen, ik zie fortune voor jullie zijn goed. Oké, dus we gaan in de lezing. Dus we gaan even kijken. De eerste huis is de huis van de zelf. En ik zie veel van jullie is in de flow van jezelf. Je voelt jezelf connected met jezelf. Dus is best wel goed. However, dus gebeurt. Ik zie heel veel van jullie Leo's en boodschappen mensen. Ga met de flow en je voelt je goed. Je voelt je goed in je veld. Now, for jullie ram mensen, you have an issue with a fish person. And whatever the issue en de situatie is, het moet worden opgelost. Dus sommige van jullie hebben een issue met een fish person. Jullie ram mensen, of sommige van jullie ram mensen hebben een issue met een water zijn mensen. Wees voorzichtig. Deze issue moet opgelost. Voor de rest van jullie, je gaat met de flow. Het is gezellig thuis. Je werkt vanuit huis. Alles gaat met de flow. En dat is goed. Dan kijken we de second house. De second house is de tweede house. Is de huis van je financial stability. Sommige van jullie hebben een legal issue with the Scorpionetje. Op de workfloor dat gaat created conflicts met je financial flow. Sommige van jullie advocaten of managers en dat soort dingen. Ik zie een verandering in je financial flow. Dus realiseer dus whatever the issue is met de Scorpion. Deze Scorpion voor sommige van jullie is op de workfloor een zakelijke partner. Daar zijn legal issues. Voor jullie mensen dat werken in de rechten. Er is heel veel legal issues waar transition van je financial flow wordt gecreëerd in je leven. In de omgeving waar je woont, woonplaats, dat soort dingen thuis. Sommige van jullie krijgen onverwacht nieuws over een kreef of onverwacht nieuws van een kreef in het buitenland. However, dit speelt voor jou. Ik zie dat je krijgt nieuws. Ik zie dat je kan niet reizen. Deze nieuws komt via van een kreef vanuit je woonplaats. However, dit speelt voor jullie. Sommige van jullie kunnen in een relatie met de kreef. Onverwacht nieuws komt voor deze persoon. Dat hij moet in dienst of dat soort van ding. Omdat het is een situatie waar hij moet gaan reizen binnenkort. We gaan even de family. De vierde huis is een huis van de family. En ik zie dat sommige van jullie misschien have some issues met een weeskal in de family. However, this een issue met een weeskal in de huis. Het kan je partner zijn, je man of je vrouw. Maar ik zie dat dit wordt genezen. Het is gewoon time out. Time out, dames en heren. Rusttijd. Whatever the issue and the conflicts is in house. Rusttijd. En met de familieleden. Rusttijd, oké? Misschien is in huis, misschien is gewoon een familielid. Voor sommige van jullie is in huis, voor sommige van jullie is een familielid. Er kunnen ook legal issues tussen u en familieleden. Dus realiseer dat waar een gescheiden issue van mensen gaat uit elkaar, gescheiden van bed en tafel, dat soort van issue, kom binnenkort op voor sommige van jullie. Dan de huis van de Leo's is de fifth house. En sommige van jullie Leo's, de rest van jullie, ik zie conflicts and you have a vijand. Okay? Whatever the issue is. Maar jullie Leo's, there's heel veel conflicts that is created
door een weeskelpersoon. Oké? Whatever the issue en de situatie is, jullie Leo's kunnen iets hebben gedaan en creëer deceptiveness. En het is nou uitgekomen, want maakmensen gaat even uitvinden wat precies is gedaan. Nou, jullie Leo's zijn je eigen vijand, oké? Echt waar. Omdat de vijandschap is in de huis en je zit met conflicts met jezelf. Voor de rest van jullie, sommige van jullie, dat is bevrienden met deze maakmensen. Er is conflicts van interest tussen jullie twee. Dus realiseer wat gebeurt. Maar jullie Leo man, je creëert vijandschap voor jezelf. Je werkt tegen jezelf. Je creëert dingen. Je maakt en aanmaken en uitgezocht een puzzel. Je creëert een zeer puzzle situatie dat affect iedereen. Als we gaan even kijken, de 6 huis. De 6 huis, daar is geluk, heel veel geluk. In je dagelijkse dingen, heel veel geluk. Mensen vinden het goed. Mensen vinden opportunities in het dagelijkse leven. Het is best wel goed omdat je creëert je heel veel financial stability voor jezelf in het dagelijkse leven. Sommige van jullie werken vanuit huis, dus je probeert ook voor jezelf iets ook te gaan creëren voor jezelf. Dus dit is best wel goed voor jullie. Goed krachtig, waar jullie realiseren, hey, ik kan iets anders ook creëren voor mezelf, want ik weet niet hoe gaat het afgelopen met mijn werk. En ik zie dat jullie komen op met heel goed ideeën hierover. Dan gaan we even kijken met de huizen van een relatie, eerlijk. En ik zie dat geluk komt op. En sommige van jullie is in een relatie met een stiermaker of steenbok geluk. Sommige van jullie denken om deze persoon even te gaan connecten met in de buitenland of however het komt op. Maar ik zie dat je boos helpt je geluk te krijgen. Sommige van jullie is getrouwd of in een relatie met een steenbokpersoon. Deze persoon gaat geluk aan jou brengen. However this is, en this is meer van mensen dat zijn, deze steenbok is je vriend of kennis of je bent in een relatie met deze persoon. Deze persoon brengt je some geluk. Alleen als je bent in een relatie, deze persoon brengt je some geluk in het buitenland. Dus dat is goed. In de 8 house of the Scorpions, jullie ram is daarin gevallen. Het is niet goed. Jullie ram hebben een issue. A huge conflict with the issue with a Scorpion. Dus whatever the situatie is, jullie dames en jonge mensen hebben een issue with a Scorpion. Nou, dames, je kunnen, deze persoon kan best wel zoiets als whoever this person is deze Scorpion create heel veel obstacles voor jullie fire sign. En het is in the house of relatie, investment, that sort of a thing, the condolia. This is a karmatic issue with u en deze Scorpion. Dus realiseer dat. Okay? En het affect young, ongetrouwd mensen, that sort of a thing. Dan de huis van de boogschutter, de 9 huis. Geluk met je eerlijks, geluk met je fortune. Dus dit is best wel goed, especially voor de moon mensen. Als je bent geboren onder de teken van de moon, dat is 6 uur 's avonds tot en met 6 uur 's ochtends. Geluk is hier voor jullie. Als je bent een boogschutter, echt, dus geluk en fortune komt voor jullie in relatie, in zakelijke connectie, in je zaak, in samenwerking met anderen. This is best wel goed voor de moon mensen. Voor de rest, het is positief, want daar is je geluk. De boogschutters helpen jullie geluk te krijgen in je world. En this is zeer positief. Dus iedereen, there's an effect on iedereen. Now, in the house van repetition, it is the 10e house. The house van repetition is the 10e house. En sommige van jullie hebben een issue met de waterman mens.
whatever de issue en de situatie is, het kan dat je gaat scheiden van deze waterman persoon. Of je realiseert, dit is degene dat ik wil in mijn leven. Nou, sommige van jullie have creëerd some issues over, this is the house van repetition. En sommige van jullie, je repetition wordt beschadigd door een waterman person. Dus realiseer dit. En ik zie dat je gaat achteruit stappen vanaf deze persoon. Dus de ascendant, als van de ascendant, is dat je realiseert dat de waterman mensen hebben je repetition beschadigd gemaakt. Het kan een ex-partner, een ex-friend, whoever this opkomt. Met kinderen en zo, moeders en kinderen, je probeert een balance in te brengen in je world met kinderen en je reputatie in kracht te houden. Sommige van jullie vrouwen komen achter dat je partner heeft en je bent al buiten met een kind en je wil de kind nemen. Dat de persoon probeert je repetitie kapot te maken of te beschadigen. Dus je gaat even de kind bij jullie ingetrokken. Dus daar is heel veel spelletjes dat gaat spelen voor de repetitie van mensen. De health house is de huis van de waterman. Dus ik zie heel veel conflict, zakelijke dingen. Ik zie verandering met de zaak. Ik zie heel veel van jullie dat er een zaak zit om na te denken over kosten. Je beschermt jezelf van beschadiging van extra kost en dat soort van ding. Maar het is best wel makkelijk vanwege dat kosten voor het gebouw en dat soort van ding. Sommige van jullie gaat even zien als je kan een gebouw opgeven en zie als mensen kunnen gewoon blijven uit huis werken. Dat soort van ding. Heel veel van jullie zakelijke mensen zitten om na te denken, oh, deze tijd de situatie op te lossen met je zaken en dat soort van ding. Voor de rest van jullie, ik zie dat issues met je boss en dat soort van ding. Het is de energie van de stier. Dus het is de energie van je zaak of je boss. En de verandering dat komt in. Je zit na te denken wat voor verandering komt in voor jou. De 12th house is the house where the Leo is gevallen. Oké, jullie Leo zijn gevallen in de 12th house. De 12th house is over karmatic situation. Opgeven van iets dat is niet van jou. Leo's, je wordt gepakt voor whatever deceptiveness. This is karmatic issues that jullie Leo's moet uitwerken. Is in de 12th house. For the rest van jullie, ik zie reunite with an ex. En dit is een karmatic relatie. En ik zie dat jullie gaat even werken aan deze karmatic relatie. Maar voor jullie Leo's, er is anders van wekens door. Er is die energy of karma. Je moet je karma's even gaan verwerken, Leo's. En jij hebt die energy van de 12th house. En de 12th house heeft mee te maken met karma. En de issues en situatie van het leven daarvoor. En dat gaat even in je leven spelen. Dus, Leo's, het is een moeilijke full moon voor jullie. Liefde komt best wel binnen voor sommige van jullie. Maar voor de Leo's, het is best wel een moeilijke tijd. Moeilijke issues, moeilijke situatie dat gebeurt. Dames en heren, voor de rest van jullie, het is positief. Leo's en de ram krijgt whatever issues in deze periode. However, deze periode komt op. Ik zie dat jullie hebben wat issues met deze periode. Oké, ik ga even zeggen namaste. Tot de volgende keer.